De leiders van de protestacties en korpschef Agnes Daniel hebben gisteren afspraken gemaakt om escalaties zoals die van dinsdag te voorkomen. Een van de afspraken is dat de Raad van Vakcentrales in Suriname, Ravaksuur, en de overige partijen een vergunning moeten aanvragen. Dit heeft Ravaksuur-topper Robbie Berenstein gezegd in een interview met onze nieuwsdienst. Volgens Berenstein zijn de leiders van de protestacties en de KPS-leiding het erover eens geworden dat dinsdag enkele zaken niet goed verlopen zijn en voorkomen konden worden. Wij hadden natuurlijk enorm bezwaar met het bruut geweld dat is gebruikt tegen stakende mensen. Het is van de kant van het korps hoor, van de korpschef. Ja, ze heeft het natuurlijk heel tactisch omschreven, maar dat is toegegeven dus dat het anders had gekund. Ja, en dat toch de mate, een mate van, laten we dus de wijze waarop de aanhouding hebben plaatsgevonden, dat het anders had gekund. Ja, en dat gaat voorkomen zal worden. De Ravaksuur-voorzitter zegt verder dat nu de onduidelijkheden zijn weggewerkt, de verplichte vergunning wordt aangevraagd. Volgens Berenstein is de main issue van de vakbeweging nu het wanbeleid van de regering. Een issue die door de verschillende politieke partijen wordt ondersteund. Daarom hebben zij ook aangegeven de acties van de vakbeweging te zullen ondersteunen, zegt Ravaksuur-voorzitter Berenstein. En daar is ieder het over eens. En dat heb ik ook aangegeven. Dat is ons bindmiddel. Ja? En elke organisatie ervaart dat vanuit zijn invalshoek. Ja? En ook politieke partijen hebben daarover een uitgesproken mening. Ja? En ook dat zijn maatschappelijke organisaties waar we ook mee hebben gesproken. Bij de gesprekken van gisteren zaten behalve Berenstein ook de vakbondsgenoten Robbie Narendorp, Lloyd Reed en Harold Kabenda van het Burgercollectief aan. Ook districtscommissaris Mike Nerkust van Paramaribo Noordoost heeft hieraan deelgenomen. De protestacties van de vakbeweging en andere maatschappelijke groeperingen worden volgende week dinsdag voortgezet.